kijk zo. Ik zit niet te flitsen. Totale straat of zo. Dit is een beetje een indruk zo met dit hoor. He keeps his pickup wedged between the dash and the windshield. Wore out spot where his hand lays on the wheel. 14 years of back and forth, of work and church and honeydews. He's a hard hand, hammer swinging, won't hear Heb je him trouwens ook whack. foto's gemaakt van die parkeergarage of niet? Crack a beer, high five. God Nee? fear Vanaf and de son of pride Van de and strength. parkeergarage zelf. That's exactly what he's turned into. He'll fight to the nail for his family. Het bootje, ik ben bootje er wel op, kijk. Nou, deze en zo. Toren. Dat is wel weer echt zo. Nou, we worden... Nou, we worden rechtszak. Hier is het museum. Waar ook die dingen altijd is. Dat is wel leuk man, kijk zo gaan we die met banden, hoe heet het voor is? Mag hier wel in? Nee. Nee, de boot niet ver. Als gewoon een film vol is, hebben we toch nog iets van een effect mee, weet je? Niet? Zo moet je het zien. Iemand zegt erbij, heb je hele effects gezien? Ik heb de hele film voor. Mag hier wel in? Dit is het parkeergarage. Nee? Zou je niet in mogen? Ik weet niet, maar volgens mij stond er een bord met een pijl naar rechts en een streep erdoor. Dat wekte bij mij die indruk. Mooi zo, hoor. Zo kan die vol, is die vol hebben we toch nog de enige, ik ga er even die garage dingen zien. Ja, dacht ik ook. Neem niet aan dat je zelf de garage in gaat dan. Nee, moet je zo even verder doen. Zo even die straat zo weer hebben. Ik ben een beetje Ja, ik downtown. vind het nou onderhand wel een beetje mooi hoor. Nou, nog eventjes, ja? Nog eventjes. Heel klein stukje nog. Hou nog eventjes vol. Zo'n bord stond er. Nou, maar nog eventjes vol, schat. Ja. Ik wil die straat nog even uitrijden, dan heb ik het gehad. Dan ligt het daar, weet je, met die brug. Het is leuk voor ons, die jongens ook, jongens, misschien zo met een feest is toch? Die jongens ook een beetje aan het denken. I grew up in a town where tough was a cigarette and a souped up car on a county road. Ja, maar dat is toch echt een schot, dat schijnt me echt. Weet je, dan hebben we daar bovenin, weet je. We hebben bovenin daar, weet je wel. How much drink a guy could hold, and I held my own. Maar gewoon door, hè, joh. Learned to hold my own. Daddy works on dead-end job at the concrete plant. Mama taught the Sunday Bible class. For 18 years I remember thinking there was more to life
schatje, hadden we eruit.